Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct jere. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense. Okay, we balaras mawa mois jodi tide na Monday. En na Monday voor 19 april 2021. Mine na bagili en midea so voor presenteren Kintaki natuurlijk aan bagili tide. Fai gwanga you fai passa a lockdown weekend. Ik hoop dat bij one weekend per 1 ik kon tot rust 2 kan de jullie nog bij kiezen ting voor do want to Zambia of zodat toch ik heb helemaal op bitaki wou gietje wan boom dat die si wakasogio waardoor I bemang solugu taki idudesan di inobe kisiteng fudu. Meke mi hasti mi fu bali alas ma wang mois joldi wale speki wan ook tu. Tapo amonde bakadina ya so. En a odie gwena lading lespeki gaman fuwi. De kapten. Den kapten de basia a voluku. Ja, natuurlijk ook toe wie president, wie vicepresident. Dan wil ik alle de ministers, de dikito, de onder dikito. Wij kortom we balasana gemeenschap. Wat mooi is jo dit apo amonde. En natuurlijk een internationale gemeenschap ook toe, omdat de volgen wie ook toe internationaal. En dan onomang taki une bali desmade ook to odi tapa monde. Verder unobede we aksi pardon gi apiside. Man taki te ime ke foto da ime aksi pardon. We deze dus dat we aksi pardon van verder ju unobede. Dat alles heeft te maken aan uiteenlopende externe factoren, ja, die uno be abi in de hand. Maar geloof me, en misap taki je bibi me ook toe. Taki ube wani de ja zo graag. Maar gelet tapa feit taki de externe factoren die uno be abi aini wana na de dwengi wiso. En ici uno do affaire di passa fu presenteren you aki intaki. Dus wakisi pardon gi apiside. Teke wa inya lobby de bibi wan biotaki. Ja? En dus zo de 10 minuten na 1 uur. We zenden uit op 99.7. Dat die na FM. Ja zo. Hij niet bekzet die Paramaribo, de randdistricten sowieso ook toe. Hoe dit op internet worldwide. En we zetten uit een herhaling tapo 8.5. Ja, dat ja TV. Dus maar je loco. Ik ga contact wie even aan Devi bericht wie. Ja, het zijn nou een sms. Het zijn nou een WhatsApp bericht. Doe dat niet op 8788 547 8788 547. Dat na nummer. Sang ik kan serieus aankomen. Ook toe, ik kan bel in je. If je hebt behoefte daartoe. 485871. 485871. En dan je doet de laatste hints of bepaalde aan die
Iwan taki dan. Weet je dat hij graag vanuit UC ook toe. Dus als we participatie de binnen het programma we biedt u ook toe een mogelijkheid. Niet alleen dat bagje koya dat me simpai taki bika me etere kutu me. Taki bagje ala yua bisanye taki. Dana je pi regering, dana taki zo voor disi sama, dat na taki zo voor dati sama. Is hij dus mee, dus nee, deze dan. Ja, ja, voor hem ook toe. Isabi. Voor zijn bericht kon we lezen. Ja, of bel kon je taki tori. Ja, taki je legt die ati. En ze krijgen dit in Judea, boven je legt die ati. Omdat u si sasan de chaye. So sa my idea zo. Asanye denyati. Ay denyati. Ay holia sani. Ay holia sani. E huna fito wana e fito usama fugo taki ataki fugo lektia ati ofa nabi sama wanda je detu. Ya sama e holia sani ati te. Isi. So le isha ichai siki gibika asan di holia yati de. Ne kon chai stress te da te fukaba ala yuwi e kaya yede. Stress na mo e stress so. Maar boevia legt die ati wanta yepi. Kijk, tegenwoordig zie je zoveel mensen op social media. Vooral des majabi de politiek probleem voor de. Dat is maar, ik leg die de atitap op social media, zogenaamd de taki bobo's antenne sani. Maar het zijn diezelfde mensen die, toen de maar bij Bokwa konden, ja, no bij je ding. Je begrijpt? Maar nou allemaal ton tak man, allemaal eko uit de kas, allemaal eko voor leg sani uit. Maar geloof me, boven de stress. Boven de stress al. Ik dat toli die de boy betegi me. Isabi, de boy betegi me taki bagili. Die en die baby de aan de macht. Au me maar bij kamel go teke money gewoon. Au me man bij pedra in mana gewoon. De maar bij waka go teke money amunta buter wel. O me man. Ik begrijp. O me man. Bede Dina echt de boy be menaki extra voor man draai. Of fusi den straat. Die tegen ons even. Omdat de situatie nog verbetert. Maar andere na de man. De se even pupotje in je systeem zouden. Maar dat boem voor de stress. Zij de mekere maar stress. Nou gewoon omdat alle den zogenaamde olo die de man bevinden vrij zijn. Waka go teke money gewoon. Sunday walk of je kies je me lopu money gewoon. Want we je dat tolly. Money je make stort terug. Vom give een snapshot voor een tolly. Gewoon een man. Gewoon een man de one day. Gewoon een man de one day. Daar een snapshot samen give een hier onderzoek voor een SPSB tolly. Go ja one baby. 1 miljoen euro. Ama bel SPSB taki ama stort terug naar die lukwe administratie als taki 1 miljoen euro jape. Gewoon zo. Gewoon zo dus 1 miljoen euro de gewoon ai rekening. I bedrijfsrekening gewoon zomaar. En dan wat ik de maar SPSB taki ama stort dat monitor. En gewoon een snapshot migi. Maar boven voor de gevallen de lukwa tolifa een helikopter, daarbij kans $350,000 die de man stort terug. En dat de met taki maar ik denk dat als je toli bagli, ik te met dat je taki maar bij wakago teke money gewoon. Daarom no. Au me maar je Facebook, de mij holy life, de mij die zie dat je legt me aan uit. Papa o, en ala, maar boven voor ding, a stress de stress. Maar boom, als je van taki, a boom. Voor de man vinden we een beetje uitding. De man vinden we een beetje uitding. Zogenaamd de ko beïnvloed die. Im luku bangare maar de man moet uitding omdat hij doet de man gi, hij doet de man pijn omdat sama mata je dat kan lobby gratis sadi. Bijna me want dat je lassa maar lobby gratis. Maar mo buvie woko visan dat je mo waarderen dat je ja waarde van sani. Je mo tellen sani die je woko gi. Je begrijpt. Maar bijvoorbeeld de man stress, de man stress, de man kon aan Facebook, ik kon lach uit. Ik kon taki sani, ik de opposama ai,
Ik otaki sani. Eke regeren die zullen no nee doen. Nee wakobu. Adema de juist wanneer je op een dual spoor. Omdat de stress en eigenlijk me want taki de man de na abumani. En de man oneerlijk. Omdat je join een politieke partij. Je join een systeem, een denkwijze. En wanneer die denkwijze niet meer leeft, er is een andere denkwijze. Je verwacht niet dat je tandrai. Dat accepteer ook dat je denkwijze via. Let je gewoon een voorbeeldje. En voor bijvoorbeeld, hoe zing je maar bij je die? Overal je man pokuto. Maar je man hij die mo. Dan want man pokuto die non jalusuna man pokuto je draait op een moment. Je ne draai mo. Akan tak je zing je maar. Je maar ne die mo. Maar hij accepteert dat je of je die go. Ook waar je zegt vivi kom beter uit de bus. Te je komt terug. Tap maar uit. Maar aan elkaar gaat hij omdat dat daar mij die op een moment dit toch? Nee, het kan je niet. Anders ben je niet eerlijk. En nadat je pas aan boevoe man die zie op qua Facebook ik leg ze niet uit. De mij stress. En in principe van stress mine spang aan de man zo. Die mannen mogen hun uiten. De man mag uit de CV. Isabi. De man mag uit de CV voor. Kan de hei bolu no naki de man. Kan de voor de man ook kisi atisiki. Isi. Dat de man mag uit de CV. Maar je vindt dat je bepaalde zijn, de man denkt je de servie voor ze, de taki bepaalde zijn. Omdat je vindt dat je komt oneerlijk over en je komt eigenlijk over een wat grappenmaker. Want je bent niet serieus. Allee, je gaat van met dat je. Maar ik bedoel, even, je hang een politieke partij. Ik hoor dat gaat gewoon een keer. Die best door een jaar geleden een politieke partij laat zien. Je kan de liggen. No be de you na eerlijk man nga di dat nee je was je be join them man de ma poti teka van de mij kai abangi gos dona abangi even de gewoon eerlijk lijst dona abangi de man die de aanzetten die bi de man meke de man libi ook toe want die be de man de be ja oppositie bijvoorbeeld toch de man best dona reserve bank toch die be kisi pe de man je pe voetbal sabi. Te kisipe altijd dat je stigi dat je trainen op potine tapa bord. Maar de jata vrouw draai die trainen op taki no, bagi de mo wasen tapa middenveld. Dat je bron dat je jaloers van mi tapu taki ai trainen ne wo kobu trainen ICTP anga fesi fa anga fesi trainen ICTP. Maar die be pera sabe de. Abu be boom. Not dat je eerlijk. En dat is precies dat met. Daarom de man je kotaki zijn je Facebook. We alikidema gewoon. Gidema gevoel. Dat gidema legt die de adi. Dat moeten jullie doen. U kan lukken de live voor maar ik kan legt die de adi. Omdat de man stress. En hoe dan ook, die mannen zijn Surinamers. En ook boem voor de man stress. Dat je ati siki ko kisi de man. Ik kan maar uit den zevi. Maar de taki voor dem. Wat moet ik? Bikana hypocriet gedrag. De man stelt ten toon. De man doet de zande. Je hebt een puur hypocriet gedrag. Want die be wakago tegen vrij money. Smano be je. Die be bel zette isani met een telefoontje. Samano be je, maar dat die de wan kope van i eerlijk van regeren doe die dat die. Nee, ja gewoon niet be hang de ma aan de ma wou positie. Nee, vind de san die be vind de dat go su don virus dat je wel you ta waide. Wel we gia ruimte voor uit die naar Facebook deso. Je pot die internet. Je mag go live aan je telefoon. Ga en uit TV no stress. Daarmee helpen wij jou wel. Je begrijpt? Hoe kan je pie voor kong en lukui investi na buku? Hoe kan kong voor aligi even? Want hoe zeg je poe voor hoeveel die voor een lockdown? Dan moet ik dat voor biggie. En dat doen we leg bepaalde maar uit. Die ewan kon aan Facebook en go takje de abi juiste versie voor Tolly Fugi. Ik de onthul Saniju. Nee, je bent echt gewoon grappenmaker. En dat soms in go tapu fesia spiegel even. Alvorens ik go takje bepaalde Sani. Alvorens ik go doe alsof
Want u sabi taki, you na wang, last mi be luku wat ik een film. Vade, ana Timon en Pumba. Vade kaya ik een film baka? Ach man. San, adufa Lion King. Da fare kaya den meti baka, de busi dagu yon. Dat is aan de busi dagu. Dus dan, inomu wees kapu buba kwa utapu, usabi you. En dat doe het tegen maar je ko boere stress tapa buku. Dat je de manas kapu buba de mai wee kwa wie, fu kon leg uzan uit, ik kon leg uit, ma fu flora, ma fu tamka, ma. Boy papa pay be de, no be si u, no be ye, taki de sande, die be pleeg telefoontje, die be rij, doe go teke imonya ini biana. Uno be ye man, dus. Leg die at je sap dat je stress. Voel leg je stress wie mag je. Elke dag voor mijn part. Elke dag. Alla day. Je mag go live. Alla day. Je mag gitoli. Alla day. Je mag uit je. Want je sap dat je voeren. Dat mag je. Maar natuurlijk we zien de lei. En je niet tegen gitoli. Maar daarom denk ik dat je unespang. We hebben die beide oren en we luisteren. Alleen om je het gevoel te geven dat je legt die als stress voor je, die is stress. Ja, je legt die als stress voor je, die is stress. Fusaka van stress voor je. Because stress biggie, en makkelijk. En zeker wanneer je die verwachtingen niet had. Ja. Daar stress in mobiel, maar leg die aan die we kijken naar je. Het maakt niet uit even naar 1400, 1500 kijkers. We kijken met z'n allen. Alleen om je echt het gevoel te geven. Het gevoel van rust. Het gevoel van rust aan te bieden aan jou. Dat je een Surinamer bent. Ja. En we houden zoveel van je. Maar usabi taki yuna skapu buba. Skapu buba je weet qua wie. Dus brada. We begrijpen de man te de man. Is stress, de stress. Ai, as you there was my F me ataki hyena. You see? Dat is hyena. Usap taki de man hyena. Man, no de my way skapu buba. Fuko leg hoe ze niet uit. De man hyena maar die de day. De man ik kom op Facebook fuko vertel om mensen niet. Ik de man uithul niet give. Maar meka de way de sikapu buba. One day jou miti den sevi. Belangrijk wij als samenleving. Wie ik is man. Na aptijden Singapore no. Zwaai singa sigi. Daira. Of na Timo. Ik heb je door. Volgens mij Timo. Nou moet hij singa pokude. Ik heb je door. Bueno. Dus de man precies hyena. En dat de man wees kapu buba fuko. Tapu fuko. Leg des aan uit. Maar mtegi kaba. Unespa nga de man. Die mannen mogen gisteren. Mochten gisteren. De man mag die de. En ze kunnen ook morgen online komen en vertellen. En legt die de ati. Wij als Suriname accepteren dat. Omdat we we promoten altijd dat idee. Voor Libi eke bala als je zegt en help je naaste zoals de Bijbel dat heeft gezegd en ons leert. Maar wij gaan je broer af de man. Wat wil je aan de lijn staan? Dus en dan soms zien we one aandacht aan de mama. Hij boom soms voor je. Want ik look, ik kan weet dat je toch. Dan denk ik dat hij boom voor je dat je bepaalde zijn. Ik begrijp. Ik boom voor je dat je bepaalde zijn. Maar jij want je maar aandacht, maar echt, aboom. Omdat soms de meisje, wan ex-directeur voor mij bij taki.
I denk mi fadon naki mi bakay de tjala mi hersenpoli. Nee, me kaya bakay de tapu. Want i bere jaar in jaar uit. Ua be ye you. U no be taki next. I no be kota pa Facebook. Of na vorig jaar voor i make one account. Na toch aan vorig jaar i make account. PBD. Je zoekt sociale bijdrage. Ik kijk er aan bagen die hallo. Gili Fego, Tyson, ja. Hi Tyson, vawaka. Waka. Ai mi de of Mooi 5 lockdown weekend. Nou, mi de daf mi also mi rustig era mi no kori. Me daf mi also. Je na regel, maar je hoor je naar de regels man. Ja, look no. Wanneer je te you know massa even kritiek. Dat ik me hoor je naar de regel toch wat. Mine kan even kritiek. Dan me doe samoni. Dan ne hoor ik toch. Ben ik eens met je. Ja toch? Want als je leven kritiek. En dan je brokken de regels. Dan moet je niet dat don't dat me non bel nooit morgen radio. Ja toch, want dat zijn hem ook takken. moet dat kan je lukken Tyson. Dat moet aan mij doen. No. Ik blijf lekker van mijn thuis. Wat ik ga eerlijk zeggen. Ik ben wel een beetje teleurgesteld. Weet je waarom? Gilly, eerlijk is eerlijk. U weet je hoeveel mensen leven van dag tot dag. En mi vind dat ik lanti bem lukudes manati. Eerlijk is eerlijk, lanti bem lukudes manati. Smasai libi van dag tot dag. Smasang tidas mego hosel tidas. Man kan bij ons aan puta fire. Isabi mi vind lanti bem lukudes manati. Dan moet hij eerlijk, dat ben mi vind lanti fall op chiso. Mi vind de ma bem lukudes ma. Sabi, wat kan de mina you kan permitteren? U kan takanga u werkgever dat, voor elkaar. Zij maar ze doen, kan die werkgever kan beginnen dat je om chile tik cut off. Maar dat is maar een leven van dag tot dag. Maar dat is maar te doen. Hoe doen hun? Dus moet ik ook elke strana mami om beginnen maar dat lukt even als maar zij ten zie. Op bivrouw, sabi, als mij liep dag tot dag iemand ondersteunen als man. Sabi toch, hoe je fico ondersteunen serefi. Sabi, if you man bij een pakje boot iemand give bivrouw, iemand give bivrouw wish wang, meka kan lukusa kan dumoro fara. Sabi denk dat ook go, iemand give bivrouw chinso alisi, dat na Guinness masai libi van dag tot dag. Maar daarna met dat regering moest lukudes man naartoe. Ko lukudes man naartoe, want geloof me, je hebt gewoon los masang. Dus maar abe hebiera. Gilly. Dus maar abe hebi. Ja, nee, is dat moeilijk. Mino Corrie, je hebt een paar mensen die het heel zwaar heeft, barada. Mi kan permitteren dat mi kan karoko, thank God, met dat gado tangi dat mi kan go dat mi roko, mi kan go, sabi do mi burgerplicht, mi go roko. Maar is er massa een libi zo. Mi sap man say rij taxi aan mijn libi, voor taxi wereld aan mijn libi. Maar if je pot aan man, toede ja oso. Je kira man. Oké, natuurlijk moet je sparen. Als taximan weet ik, in Potwasa altijd aan zien, want ik wou je boroko, je moet maar doen. Maar je hebt trouwens maar zijn libi. Als mij go kriwas maar osso tide, amonis als maar ventide, als mij bijsani, dan mij go kriwas maar jari na sama ventide, dat mij bij go bori. Is dat niet dus manati lantim lukudes manati, echt waar. En luku gili mo takwasan bakasef sana, dan mek am minister voor oine sheng. Dat desma voor komen wenen, a deze voor komen wenen moest kon halen wan pet jafes nieuwe haven post jami sa na tap televisie. A minister moest sheng. Dat a deze voor komen wenen moest kon klima sani. Dat wat doet de minister? Nou, mino denk je, imtaka minister moest je. Want onder na goedkeuring voor a minister en a minister gi aan. Look wan her nieuw rioleringssysteem kon haven, Slangenhoutstraat, alles aan overnieuw. Okay. Dus op grond daarvan, amantaki ADC kan doen onderhoud, maar er komt geen groot onderhoud daar, want wanneer nieuw systeem komt. Jullie, no, maar actie was aan in een pikkie met elk. Heb je geen last van mosquito? Ja, Osami zeker. Oké. Dan, ik vraag me eigen af. De man heeft bari tak no de.
de man tak malaria, de man signaleert malaria in een foto, ja. Ja? Hoeveel kan de burgerij dan doen? Dan dat afvallige gezondheid en je punu. Want we zijn voorzichtig mooi ding. De man best politiek toch. Maar dat zie je niet. Dat zie je niet. De man is politiek, maar kita lui. Vreselijk no de gili. Kan een mi, dat is politiek. Maar dan vallen de berm van een maidan. Je ziet me komen, maar dat de berm. Want op de berm mo kon. Van de berm van een mai. Want mi exploit dat de berm no mai dan mas kita kibri dat petok. Look op dit dat van een highway, dat look op dat. En alla de agresse komoro hey. Samsa, Latour highway anasaranang. Dat amine sa wat met anasaranang. Magenta kanal ne behoort ta saranang. Kuso wij ne boroki dat ne behoort ta saranang. Isa wel lang aan mij takasan, we gaan het aanpakken. Maar er gebeurt niks. Er gebeurt nog steeds niks. Ik ga eerlijk zeggen, jullie, een minister moet schenken. Dat u kon het dotti no de motai kring. Maar moest ik a schenken. Dat na een schuld no met akon dotti. Akon dotti jullie. Ja, nee, midden eens hij los voor adotti. Ook toe bij bepaalde gedeelten. Agressie of abusie van je karing. In vorm gevaar, want bijvoorbeeld dat petapa ukufu brandweer latour, highway ja. Amai vorm gevaar. Dat heb ik zelf meegemaakt dat mi bewango papasi en overzicht belemmerd door agressie. Dus inderdaad, OE moet wel serieus zaken gaan aanpakken. En ik denk dat we dat even gaan filmen. Maar jullie, zeg me eerlijk, want hij moet een minister neer of een manager. Ja, dus dat vind ik ook. Ik begrijp alle de processen samen, want zit kon veranderen processen, maar uno kan zit processen dan alibif desranama eko in gevaar. Dus daarmee moet er wel rekening gehouden worden. Look op Pitbull dat pede. Look op Pitbull. De Pitbull krijgt dat ben no jep klima goto pe amang gedeelte de. Ben de sa inesa bedrijf van Mamoro kan niet. Het kan niet toch? Waarom niet? Openbare groen en van de onder OE. De man tak voer maar in dienst. Zet die mannen in, laat die mannen gaan maaien. No. Put de man in voor de man go onderhouden in een fijne ondernemer. Ja. De man op bruskotter, put de man met de man go maaien. Dat is niet waar. Oké, Tyson. We kunnen er heel over praten. Ja, precies. Maar de minister doet niks, jullie. Ja, nee, we hebben nog net, zeg maar, niks gezien. We zijn ook toen we wat takje naar tapu. Ai, flex. En mijn arkie was aan die wou, meneer, ik put op Facebook voor mij kost desma vis en vuil, omdat desma nog op protesteer. Daarmee kost desma. Oh, echt hè? Dat misa dat ding. Mijn brada, ama potet op Facebook. Ik heb meer op Facebook. Maar was maar ze kon gimme. Oh. Ja? Ik weer van mij kost desma vis en vuil, brada, omdat desma nog op protesteer. Gili, montak wansani. Waman ook karmi kon protesteer, de andere kirmi. Punt 1, jude karmi kon ino giminyang. Ja toch? Wat if je karmi kon giminyang? If wat a kirmi in ja toch? If wat a kirmi in gimi, gili. If je organ face, if je give one face, ine Guinness manyanga watra, saya karisma ka face. Maar opkomen voor je belangen ga ik ervan uit, toch? Gili, mine go overasan nati. Omdat mi no kon daar kost mi vis en vuil. Nee, natuurlijk kan dat niet. Des maaieren, toch die one go, met de maaieren, van een man, ik kost den taxer man. Maar kost des maar vis en vuil. Het meer des maar meneer go nooit moro. Het meer bede des maar. Nooit moro meneer go. Suma na man. En in geval wo jong meneer mi no karamaneng. Oh. Mina bita pa app no posten na gi meki arki pa ma. Ja, mijn nummer mi de tapa app send me one gewoon. Want look no. Mi de zeker om mes madame mi jere van mijn kost desma. Oké. Is de ook toe aan mijn film, aan mijn was aan gimi. Aan mijn film er een pak van Wanika. Het tak no school toen we horen maar aan mij rij vrij. Brada. Oké. Sai doe sak me bedoel tak de politie.
is na wet, na wet, je goer. Je kon na a wet. Wat is de skoutu hoor, zei je vindt een skoutu. Nooit misschien om vindt een skoutu, het is maar winneren. Vooral te ik go buiten je boekje. Nee, maar ja, het zal maar sensatie zijn. Maar luister naar jullie, als je go buiten je boekje, dan vind je een skoutu naar je wou laten. Abu Tyson. Maar in ieder geval, mi hoop van man zei Arki, ze abba een interview van man, ze een konji met geen Arki. Het is niet mooi. Mijn actie me eigen af, en van man het abib chin. Nee, maar mi tijd ook baboe voor mijn stress gewoon, dus ik bedoel. No, maar dat stress de mijn stress. Arki no, jullie. Wat bedoel je bigi man? Lugu, mo tapu. Aman taki, au kos desma ala date desma wiki. Kan je allemaal denken dat ik naar zo'n wikis mag? Nee, maar niet tegen toch? Tegen stress heb je ook niet door. Maar by the way, ik heb vice-president de Arki. De hoge man in Arki. Ik heb actie de man. Meneer Begis man. Ik heb actie de man. Voor de man je hebt den sociale zwakkere. Ik de man je hebt den sma. Want het leven het is zwaar tegen winkel gili. Want kies ik een leesje bij de 60 SRD bij de voor 5 kilo. 60 SRD. Ja. Tijdens mijn fenomenie dat gili. Kono met grap. Ik wil actie vice-president en president. Met de man doen als een volgere. Helemaal eens, ik sta achter je. Ja, een president, nominatie nodig. Maar kijk je, alle de regering zei kon naar wang. Allemaal tak de kon doen te voegen. Oké, maar hij zijn in rond af, jong. In rond af. Ja, mi afusa ni taki maar na span. Koko goreng kita man. Wat zijn moet tegen jou? Go film de berm. Dat kan die administratie. Zeker, op die hoek van brandweer hier, dat we filmen, want ik vind dat gewoon gevaarvol is. Los van schoonmaken, want allemaal leg uit processen, aannemers, om eens aan bakken. Maar ik bedoel, er moet geen gevaar zijn, want als zegt tapa passie, verkeerszijkong, dat moet er altijd zijn. En ik vind openbare werken moet daarvoor zorgen. En if je niet doet dat, dan breng je het verkeer onnodig in gevaar. Jullie, aan het daarbij wang. Oké. Magenta ook toe. Olo pressie. Met elkaar kan je allemaal wiki voor stak in werkelijk. Want kan je touwen taki, of kan je mi etaki, mi e yoku. Mi no tak lei mo gopchi netjes. Kan je mo vinden dat ik ga elektra met taki en toch lees met amayere. Ik ben een Surinamer. Mi alles heeft misschien een probleem met kaarten aan. Fu asanka los op. Mine luku omdat mina zo'n buiten met tak van buiten. Nee, met dat ja herkondre. Oké. Aboom, you too. Yes, goed. Dat bij de Tyson een mond vol, altijd. Ja, en natuurlijk maar liever een flinke bijdrage. En ik is aan taki atapu kufu brandweer ja zo. Dat is gevaarlijk en ik vind dat minister Noor Mohamed we zien i processen zij waan sitcom dingen weer netjes op een rij zetten. En je holy nieuw aanbesteding of vade kaya die processen. Mina probleem, sani museka overzicht moet de. Ja, maar a verkeer no mag kwijt in gevaar. En mi merk op dat die doordat abusi bigi na tapu kwape, waardoor a zegt dat a verkeer de rij tapu highway richting Paramaribo centrum, dat die inai abia zegt te komoto anya passie voor brandweer minus sana a passie op in precies. Ja, dus we actie aan minister voor Luko apiside serieus. En mino denki ai we zien no wango kotja hiberem, maar altijd a zegt moet dit op verkeer en a veiligheid van verkeer belangrijk wat a stuk dit betreft. Dus als er ook andere plekken zijn, meka minister Luko de Pisia zo you no wani kon een proces jij zit aan en sani, maar ook toe uno want dat a samenleving a verkeer de eigen gevaar. En me denk ik dat minister begrijpt stuk de. Ja, inderdaad, was mij dat je toekomstweg. Klopt helemaal. Dus minister Owe Lukap is de you. Zodat a gevaar nog kan vergroot. Tapa uku. Ape, want awan druk uku.
ja, Samaite gebeurt a passie op zich druk ook toe. Dus graag dat even checken you. Meke a sete potibong. Want uno ma accepteer a stukje de. Ja. En ja, Tyson taki man. Oké, mino sabi sama taki en mino sabi over sama taki precies. Kita kan ngabagi. Hallo? Goedemiddag, Bagili en Kawina man. Ja, Kawina man, welkom. Baya Bagili, a weekend sabi de wan fasi ma yau pasai. Ja, zolang au pasain dati mo. Dati mo. Ma feira di mi gua foto da Congo su kwa ngoron to fong pasade ye. Bagili solisi san sama ikoni te da ikondong. Gimtoli. Dika amindi foto de. Tamun save de sama de pupo cha stati fanyade. Anganale te ya. Bunte si. Despede be ja nya woyo ni to. Ye waka nya woyo so de yanga sama shikimiti. Ja, in afele fuwagi nog brom na wa desande. Mai ja stati di depoti plus kadem gwenti bai sanyayu of ni lom bai sanyayu ni mwaka supreme pede. Da stel je voor aan de adres na piki ukude. De ma tapa verkeerd a de sofanya. Fashi abago de imichanga sama. Asama dio o baya sani viga mori. Na fe aletso weta po sube. Ni te sa meter. Ie. Dan ni spende taki ako ni tenya ako do want anya uoyo ini to. Want to zeg bebe. Ye te wa fiside i wasiana de maiki no i pasagua ini wa enkanga wa uitgang bede. Ie. Ami fene te kabe mo bu bikade sama anya uoyo ni tefi. Ja be shi do soko sube ekesade de no start be. Ne, da jo somo jo taki adisa ma gwasta of the show that inu marop ne me ka kofet como epi aden criere na pisimindi de kre poti sa bagwai ni goyo baka alenje kono no ya sonde dat dai sabia de kiat dai te ke libi sama dai poti de fusendi sani sabi taki na lenting ye ai denki kanto bun sefi bikami awango ne mo kusha komoto na ape mekade poti de sababu yani woyo ni bakanagu na kau taki poti jai ni weini awesi ala de na sama fu jai fu sama ayade tan ayaude mekade poti de gwanya woyo ni bak amo afela giden afela gemisefi ye gwa woyo atasa de baka de pressa ai baya ai wapoi takisa ni kude mo ko weli fu takisa ni kude weke sama japoi mo ngere gan sama bita kwansan dai sakaga iganso agenda ma tanga bikasa manaiwani sakagwanda makliki dubu idogi inaiwani sakagonanda ye wante gadu kai dai gwe ai si apreisa de muluku wan fashange ai si na tasa ni te de tapi kitikisa de du kwata kijabu mai si apreisa e fu de wani tande baka jamu tantia tu di yali ko shida de pake an e fu so mi sa na fu de jabu wan sama ikemi to me suku hita kimi nyam paloma of this yama if ya bia moni fi ba nyame ya bikasa ya nyane egwa be ange yogwe ala de tasa ni die ba se ka usupotia ayade fika bunya nyanga ego sonto mafa ko fet de ai fi na nyambu date fu apisi isiki da bakada de zura ti isiki nya poi feti mo sa pasa ikai fubeli wa dede no a hebi mo ke kai di fo sama ko shido nyang fubeli wa dede wena tela de sama den de na pese ya wo ko dede tu asani di jabi mo di fano du tu malu ko no asani di ego pandi di na ugo ne ndiso wapiki fokanti di na usuye bo awasama ye potigo dia akaba adi mo mi asabisan dus mekade luku wanga anyanyane holi sama Steve ne holi sama tanga meke itali de gusontu na hivi na nyambu ino mambaye we na umanyangasi isa nyangu papa yala de wakai pikiabo mekade luku wanfasi gwa anga anyanyane datimlo wantaki asani ku hati mekati kauta onda chede wel yangi asense jabe de nya be se kau
Nee, no, nyawa ni te tanga. Me kia komoto de taki suda tigani, me kia komoto adinchi. Ai fanya, ai dei menter so. Me kia shidon fiawan, se me kia fita gidetawan. Dati mdo an tatu paso an shiti dei mo fa ya lau kia. Oké, kan je nou man. Is scherp die de echte. En dan een VV in 4 kwam. Aboom. Oké. Dat betekent kan je nou man. Ja. Tapat laatste. Apart een voorzet Guy Hoogaard. En natuurlijk, we begrijpen dat hij. En ja, de prijzen. Talk of the town. Begrijpelijk. En aletje ke samtaki, regering de menens, vicepresident zegt dat, de president zegt dat. Maar a prijs gewoon voor, a prijs musaka, dat werkt niet zo. Boevuzani, abi voor CK, die de eke, aletje ke zijn straat voor gomitja hoefweg. Die museka, potifu, a resultaat, taki de prijs, de betaalbaar, kon eruit. Dus, we pina namo, a laatste persconferentie, president Guy aan, dat die op goede weg wat betreft IMF, want a balans steunt belangrijk. A balans steunt belangrijk dat die hebben money naar centrale bank, iman holia koers, daarnaast iman giding importeurs ook toe aan Kandala. Dus allemaal maatregelen, allemaal sani stampen die moet doen. Die moet dit op de PC alvorens wan boeboem betaalbare prijs om aan de eindja winkie. Dus dit zijn de wamula sinai. Maar natuurlijk regeren die aan. Dat je de woken zwaar aan de PC dat die passa ook toe de maakeur ook toe goed investeringsmaatschappij die moesten kapitaal kon. Het zijn nou voor sani projecten, het zijn nou voor doet daar bepaalde zijn die moet je verlicht ook toe aan vraag naar $US die importeurs doen. Dus, maar ja, belangrijk ik go erom ik van tegen dat ik a prijs voor saka nee ik ga mogen gewoon dat je prijs saka daar saka, maar wat aantal maatregelen moet treffen en deze moet je op orde alvorens Joma de Sofara en wat voor deze aan jou sabi ataki a balans steun naar centrale bank. Dat is een zeer belangrijke stap die moet de PPC alvorens Joma bereikt de soort resultaten. En dat aan mij beter dat ik voor weet je voor de manier roep sama op ekosi sama ja nee maar dat hij na puur de embors voor de man dus anga tanga de mawani duengi anata ki alibitanga jala sama maar ja denk ik taki ade tap en pesi voor go protesteer tegen de regering go protesteer tegen president go protesteer tegen vicepresident voor dusang verkies jou wang go baka dat je meke go mo di peña a put ja want go li verkiezing nou met miljoen elasi baka ja dat ja wang 2 ñu sama ko maka jo vertelu taki jo evaluer en jo potjala santa pepes dat want taki aini wan yali jubio de kande na kilometer 5 u go terug voor de baka tu yali pasu ja kilometer 5 dus bepaalde sani dat met ayu taki de manje stress ke va mai kosi de ke satai sene taki ma stress me ke ma kosi uno weli we janga ma u ma lukwa man man kosi sa wan do Tama je kon verhaal voor verschillende buurten, maar die moet gaan maar voor verschillende buurten. Alla de maja stress de wij stress. Ana de mannen even Libi, ik ga de even Libi mo. Dat natuurlijk mee begrijp, is begrijpelijk. Maar met dat je wees eerlijk gewoon dat je ibe join een systeem ja de mo. Dan im Libi een model van code. Dan je moet jaloers wat aan die wel gaan systeem. En je doet alsof na je na mo boeman en na je etaki eerlijkheid na je de manier luka systeem. Nee, maar die be japja la de taman die si kan de fene wan piki libino de man de be sofa tuto. En na precies ape una ide eerlijk. Dat we doen dat smai du sen yang smai jensu. Maar dat systeem de so kaba. En daarom maak ik me lobby vice-president.
Maar het is dan gewoon eigenlijk wat is aan moeder. Zo'n systeem ja natuurlijk je taki oké. Even jou een bepaalde pensie in om taki zo en zo. Maar kijk haar de realiteit. Vice-president Ronnie Bruns zei van maar je amai tegi gewoon vast aan de. Even no jij een systeem jouw positie. Ja dat is een coalitie bij dat in man teken. Wees mans genoeg voor teken oppositie gewoon. Maar de mai wani kon eleksa maar men zo toe. Dai betoli ya hiena ma ye wani we iskapu buba asan na iwoko kinda kan bagiri hallo ja goedemiddag bagiri welkom ai ni bigima yena bagiri ilafu samike ilafu zo de apaye daki to oh okay isa fali bisamade comme ça kala radio fikimo ja de lukupeden kaima de na lukupeden akide futu tei kaito yeah da tei pura na pei be kai na pei lukura sibi skida ba kagwe a pei na ki futu ya lukoin te ura a pei na ki futu na pena orsak tale si sana ki futu bakano natuurlijk wan pater fu mbegi wan toli agwa Haiti da wan kerki fu de da de tata pu ambergi da ya mango nga ta sanyanda anga buriki ego da jaburiki tubite jado wampishinya atampu atakinya atapata ataki saburiki te wampishinya alukunya asya bendi aja awakate wampishinya alukunya tak na asito yasi jawa kabakate wampisi asya tambaka so sefia do semsan bakasi ana bendi baka da libisa mawai lukupe ukai nemekele taki buriki na ina kense enfutu tutoleisha wansito bagili utake nga de minister fu nga president taki kide de nai so mesan be pasa pede process de bede di goni bede protest bede manono bi sama abi egi men tawa igwa start nga der kale kade asomen barriere de kopu apasi en mo okoite fupu ne no ne sa na abumo bala miti wa afu sensi de mikoboro kwa sana afu sensi, one sensi, bigi sensi, tu sensi nga afu. Da kisi 5 sensi, da kisi 10 sensi, da kisi 40, 25%. Da kisi papira holu, papira 250. Atende sana, bede sana, ibe libi. Ne, no, ne, kisi momon ne ya ma libi. Vanaf 25 februari, sama poja kode ya so. Front kong, habe ne front for democracy en ontwikkeling. De chela san kompot se kachakaba tawan tekere nakipanya new front kong front for democracy and ontwikkeling de nakipanya tenga no na sem sanye gwanga langano dos libisa ma walobi bun fa president me kamo janga vice president de ne ndo no bunde teketi kida unakiding bala ide ko sube e meke moitu e takina meke ma dati mo psatu a critique mo leifer nga dati opore ai ma sami ta kan bagili new front de abu un programa de be miti de kan stupu de be miti da pena docteur Sovirot mo na vice president kanto ala mo funa ala ki mo de be ala de ministre de ko be ga antangi bagili me kede du dati me kede miti da de fiti de takinga de sefu de ministère me kede ta kede ma fusta de sefi de statina kipi sandem de wancha en wasanyete ja e fu mi be meka mo fu wini ne dimi ya wini mtaki abum ya wini mlasi tim lasi ne fo sa termen pembe msdondo nem takabu milasi teki daim go luku santa te amaya jabe wan la sama ya jabe wan la ne gimi san sore for you do umuluku wasani dati men ke ptiwambe sitake asande ateke automis de be onderzoek fosi ma we tankai gadu sabi oko. Dus dat na typisch sambe wantaki. Oké. Many thanks, Big Man. Yes. Goed. Dat ben je een mooie bijdrage ook toe. Ja, natuurlijk kijk ik ook eerder overdragen voor Tivo en Conde. Dat bij Abi alles te maken. Ik heb de Tolikwa Ayanjunsa president en vice-president gaan. Taki onder andere. De vorige regering onder leiding van Massa Bouderse
Eén, wat betreft salarissen voor de ambtenaren, ja, bij man paimo, want om heel lenen de bedoel aan de banken aan ala de sande en vertrouwen no bij de mamosa, bij kasreserve schandaal en dat na aanleiding merendeels, sameke de man die amacht eerder over. Ja, natuurlijk heb ik mij de huidige regeerders bemu onderzoeken, maar ja, meer begrijp de man, hoe ja jij niet. Allee, je vi no teke positie a kanto, ja do se mu teke ba ite no ma sabi ala fini sani son sani e denkia so ade. Allee, je fa asan konde. Die a president vice-president teke ba nga in minister's team, neende si a tutu ravage sam meke de afgelopen jaren. De abi vermoedens, mi anga ja be denki ta kana si san de maidu, maar die de tutu to le kwado, mi gi wan snapshot ti de taki. A wiki di pasanda kan de 2-3 weken 1 miljoen euro aan bedrijf. Dat je ook over bakagwa SPSB. 1 miljoen euro. Argument. Die bedrijf gina taki a jij lukwe administratie. Ja, si 1 miljoen euro rekening. Gewoon zo. Dus gewoon zo. Dus een snapshot me gewoon. Dat je denk even. En dan zomaar een postpaarbank schandaal dit toch? Oh mijn god, ik heb money de gewoon niet. Ik heb me de maar je Facebook ja de maar bij kamer god ik heb money gewoon. En hoe sabi we wat tijdje wat hier aan een lijst aan een man aan money aan be publiceren en ja konde ja ook toe. Dus de mij doe ik na zomaar zijn weet ik de mij doe altijd ik na regeren ik pina de sama nee regeren ik pina de sama. Aitanga giden voor kiezen zaken op orde. Let je que samtijd je net taki. Als aan voor de prijzen, als het aan die vice-president er aan die Brunswijk lag, dan kan je naartoe SRDI bij 1 kilo suku. Nou, wat SRDI bij 1 kilo suku. Maar omdat als aan die neigo gewoon zo, ja, maar dan kan je mofu daar ondernemer of een kima saka prijs. Natuurlijk zal er controle moeten zijn, maar ook toe a pisifu, a beleid voor zolugutaki 1. Een centrale bank tampu tapen servi a bien en monetaire reserve de boom fakonde ook toe dat de importeurs en man betrekt de dollar gewoon voor importeer desani. Dus a money op de eerste plaats moet devotie, dan de maatregelen kon voor je taki nee we geven voorrang aan eerste levensbehoeften, maar die betrekt den dollar gewoon naar centrale bank tegen een goedkopere koers en alle desande moest zo goed tegen prijs zakken. En daarnaast heb je te maken met COVID die vertraagd staan, die met prijzen schroef op en alle desande. Dus dat naar den stappen. Maar let je van je gia snapshot ja. Daar la desande naar san die vinden pesi. SPSB bedai ton a bank voor a regering. Eigenlijk bijna ibe kan taki volgens a regering die passa. SPSB bedamo ga bangya sana. Eigenlijk had dat de ma be woko voor chai SPSB go. Maar uno be sabi de sandi de ma idwa undo anga SPSB nu pas omensanye kwado safi. Nu pas omensanye kwado safi. En daarom met dat gaat voor de man die is stress. Nou gewoon de juti die de man bij vinden. En dan mine san de man. Mine jaloesu tap de man. Maar die met dat wees eerlijk mi man. A systeem die bij jij libe systeem de non de mo. Dan no moet doe je pijn dat je non kope eerlijk man dat je teke oppositie tang. Dat je de gewoon rustig. En voor a systeem dat je bakai kwaini, dat je kwaini, dat je zet ons aan godo. En dat je na libi en dat je gewoon na kintaki. Maar voor kodu alsof ik na bumuza, nee, lang hij bede en next je no beter dat je dus ja be si den zo toe libi de die be vinden plaatsa SPSB. Ja be ja voortrekkerij na a vorige regering. Om een pokuma no kwamia, die uye taki de mabe gwase naida. Pokuma vende money. O mef de pokuma no vende. Iya toch? Ami me kataki. Ala ubede ya toch die de man gwa senaida toch? Fafa toli sande be o set gide man vanuit overheid aan de sande. O ye mo. Maar nou een klikje toch? De man va klikje vende wel.
Maar die na de ook toe onder andere de man die kon live. Ook toe onder andere de man die bij was en hij daar de man kon live kon leggen is aan uit. Neem ik hem dat je fika de man met hem mij kon poeder stress. Voor mijn part mogen ze elke dag komen. De man mag go live. Maar wie ik samenleving, wie ik is aan een saptaki, de man a hyena, de man a skapubu ba de week kwa wie. Maar voor die, lobby u medemens, dat we geven maar aandacht voor licht de ati. Omdat anders, de man kan kiezen ati siki. Abolo voor de man kan hei. Dat we maken de man licht de ati. Tjanga ape ook aan je epi de man. Ano mo furu. Dan bericht me op 8788547. Ik ga bel toe. 485871. Sabi, we lopen de berichten. Ja, dadelijk moet je lezen aan toe. We zitten nu. Ja, 2/2. Ja, je ook weer snel, je. Trouwens, mijn duim was aan voor vicepresident. De man potja eerst de paal na dan tapu patamaka passie of ilaulo omgeving voor stroom, ja. Dus me wan me ke je dat me ke je abiamofo, ja, abiamofo van vicepresident. Heel kort hoor. Me ke je de man. Oké. Je Abiamofo voorzien. Abiamofo na een minister voor natuurlijke hulpbronnen. Ja. En dan man taki ook toe. Verder die passa. Pede man potja eerste paal. Voor een stroomvoorziening eenmaal 24 uur. Gide sama voor Patamaka. En omgeving. En dat is belangrijk zijn. Omdat te aliki. Mi aliki sang een vertegenwoordiger van commissariaat voor. Maar wij in Zuidwest taki. En dat precies deze de meke de sama elasi bibi aini de systeem voor. En daarom me pleiten ja zodat de regering am transformatie. Misschien lukt het niet voor 2025. Maar de man ook gewoon dat de man verzelfstandig en versterkt de commissariaten. Dat bepaalde zijn niet moemai doen. Isabi, akantaki de plannen na gewoon de plannen moet door a nationale assemblee wordt goedgekeurd en dan moet niet meer vrij. Ja, omdat de mi denk naar mevrouw Sarah, de kan vrouw van commissariaat, etaki aba jaar in jaar uit, die de man en meke begrote actie van stroomvoorziening naar Patamaka en omgeving en het uitblijft al die jaren die de actie ving, dan je begrijpt abibi die desmai lasi aina structuru a hoorzitten na die zin dat die desmai kaart aan. Maar dan mi breedte die desma toe precies ik van de breedte dat je uiteindelijk een moment door en een regering teken serieus en hij ke verkiezing steunt of voor beloving of voor haling uit de lade tama itaki dat je na bouta planning na die dat die het mag gaan wisi zomaar plannen bede. Geloof me, de taki voor stroomvoorziening bij kwade gebieden ja, was niet van 2017. En me jali langer des mij te kijken de. Nee, me onderstreep apisi taki voor een vertegenwoordiger van districtscommissaris die taki naar een plek te rijden ja zo. Isabi, asani na sama te asani serieus voor doen. Isabi me asani usabi taki pusugwa ini lade itape. En we zien dem de nieuwe regering conservatie kan de man en holy en servie voor naken poes stofu akisi wan piki bibi ke audu. Maar de mensen regering aan teken direct. En we zeggen de weinige middelen de man make moeite voor realiseren desania. En het zijn belangrijke dingen. Voor Zolugutaki ado oppo gia ontwikkeling aan die gebieden ja. Soms worden dingen vandaag gedaan de mataki aui tja komoto na bon kaya wata na se video ipoli. Sanema i doet tide over 10-15 jaar dat je ontwikkeling aan je gebied.
Maar sa idu tide abi fudu. Kita nga bagiri. Hello. Bagiri. The man called Hi. Do It. Hi, Welcome. Pawaka. Yes. Play weekend. Cool. Maya jai mo in bagiri. Ape da pe de mante ya ko ye we sama ide. Mara tim takina abigin ka takina. External factor abeddo meke wabede. O me ke wa bede. Taki ya bede ya pote ta manya ni me ke wa bede taki nya bede. Da yue wamba pausa mim takino. Bagiri ye no man. Adesani ya we taki tok bagiri. Lu come wan batanya nya uli de bala bagiri. Ma sonte we taki ta o me fa taki ya we ta we taki epi. Ma efu e va bede taki igual a tok bagiri. Ara de prese ja se un pasi. Da es ma bio we ku tu misi. Ma te igo ya so da chapia bien prese, da chapia bien prese. En taki da bru ya kato. De requeremos lu pon fa taki e na de pon porque ne jo pon anda de pode un porque ya jana. Isso sa mi taki to. Bagiri wan batafa tu bina fe taki se de brada fa e boli. Luku na bagiri. Iya san di pasa para na na sonde. Apa yang ange de amani na kia payanga ambani amoponi. Luku. Mi luku tanya fini. Apa ni gotaki? Ameisha ange mpai pete kitobi. Amu ku ata amon. Weche kwa mpu atanda tokea nyawa usini dende. Tapo anjali dende. Okay. No jamango ama famesha go popu. Apa ida ino. Apechanga ama famesha. Apechanga paitana kimpayanga wa moponi ede. Embagi sana momente bapalio na kiasma dio na kiasma. Brada o mia ukoli se atibon kaba. Ne san kutan ko patanya apa ino ama janna kyanga ambani ede. Ya hali wane ya kutu mpai ede. No apa ija da tautu. Tenta kiasi tempi abu. Masana ni bagiri. Adesani ya weta kita kimekera kere do ampa tak mekede pati do tigi ala sama. Dati abi do ti wa yanga yumanga ipikinja yosu. Epi watampa evi faya mo pai. Dacha i problema men saude na mapi faya nga mai. Da yasani ya we pasa. Plus e fara kere wan lek tiari bigi desma mi brada. Mekya bigi pato tigi desma madi poi baye bai sama ja poi bada de gya do ti. Mai fi ja yu we pai tudo sesre tudo sesre pai libi anga so antanga ting. And no bagiri. Transi samita ista bloko. Wansanye pasato. Aini wan konde ata iti muluku den poti ma ipi mo den guduma. Ata nye tekete kwande ne iti guduma. Ade poti ma ike mi sesi. And no sai pasa bagiri. O me fude ma nya sistemi no kaide mani. Ma o me fude ma nya sistemi ade ma pelu ete ke pesi no da de luku den poti ma. Ya bika basa yego sukuti ya yego spektara de mo. Pika giden poti fa me kide de poti smata bagiri. Isa sa mi eta kita. If iwani ali bilek ni brada na sanjo den su kide ma. Mas fi jawan yo fi paiga amon na ekana ne ye pra so poti man jenya konde ni bagiri. Luku a poti man tamita keto wali a poti ma fuka jai si agudu mana ipien. If ya bika ba sa ye go te kektara de modu brada. En wa fuden de ya anamio bo satolio, kwantolio bo kwa jombo. Isabito. Mina ite te wa fan ti de na munde. So, kade tawi kartu dia pos. Model no pera brada. De mamuluku de poti, maluku de fanga bo per que a mundi negri. Enkele te de gide fa fi bar que se de ape bagi. Den gide fa mi wa paket alamu. De forpleku gide fa paket alamu ata fi bar que pe ma bai fanyangi. Imbai nya imbai pos fa yo libi fa mundi fa wa tanga fa ya. No ma bagiri. Adesani ai meta gide madam yo lobi te ta king. Mamine manga bendi no luku mina abop na tu ma fatana e go brada. Mi otaki. Anda mi jamindi mi ai gotampo na watu kwa politic party ku de matara ke ku dwe na punana aba nei mi ai woko so mina de pot manye petiga nya konde mi ai ke mi tefi mi abia bi ta kya model kuogo resta ku mo donda sana fante pina samato da yeki problem fora de piki kugado ye pakawi na umanta kide bagiri sikawi na umaka yange mitika Ne. Well no yange amiti me yange amiti bagiri ye ya mi kengi wan last wa lokuno if you have your te certi bagiri dan imo po internet tá so tu ayo kisagi o baita ni tinha so tu ayo kisagi Minha. a internet e fanya so tu ayo bai Minha. na nya yo bai en mi ta igre sama ta ki wante kontak bagiri en no ato ika ko ti ma pikina o mangas ko mana gudu ma pikio gasko anda ta internet ta no sama bien den gudu ma e pasma mu potente internet telefone alat ka du bagiri au koi
imo ba nyanyang de wan no Afrika ta kina Afrika was po ti ma pikita mo wa pikomo de PID di mito baka antari ali opikini baka ye yo pikini baka ba kiri ma fanya mi tai taki de poti man de mamulu ku de poti fanya konde ini ai je bikide ma mi brada impai watanga fa emo dati mo dati sama wana pikto ti te o bigi pati do tiara pe sa take arkimi bigi pati do tikide fana da juwani o kupeto na tia mal tia tanga ikanduen no me quede mais lote que pese ngudu mais lote que pese manjabi ka mais lote que pese mi sasta mi taki bagiri Okay, do it. bote kwa mbonde City, yes, goed. Ja, dat blijft ook een hete hangijzer. Inderdaad, door die deze maar voor deze maar Libi-tang bouw op. Dat belangrijk. En mi denki, mi breedte aan asare geregi aan takina tupasi jo waka 1 agit sama doti ma ook toe bouw gisama en ook toe ding flat modellen na modellen die de luku. Asan voeding nyanya sani dati o takika sowieso dat belangrijk, maar om er aan voorwaarden de voor sorgutaki ding prijzen drop aan de winkie en dat deze maar kan kiezen betaalbare prijzen aan de winkie en fukanyang LDB. Apisi voor communicatie dat ook toe aan regering eluku modellen aan het telesuur dat pakketam de gidescopiking. Want ik heb doe het dat je aan lei. Afasi van systeem go dan boevu sani e gebeur online en even ik ma in een smartphone dat je wang, in een laptop ja picking, dan ook nog internet die dan eenmaal moeilijk. Figo me aan onderwijs, maar asanang grondwet etaki dat je onderwijs moet toegankelijk die ibi picking asanang doti. Dan u denk taki dan lantimo luku wafasi aan de modellen ja. Maar dat u ziet inderdaad dat je geen reactie aandacht geeft. We kan verschillende momenten die vicepresident aan a directie voor telesuur Sudon kaba giden ook toe opdracht intussen kabataki demo werkmodellen uit. Dat die desico, maar ook de mogelijkheden de gidesico picking. Voet op een mobile kopuvasi, dan kan ik gebruik van internet die schooldoeleinden. Dus a pistoli voor doe het, een zeer belangrijk pistoli, maar u mag taki tenminste voor de informatie je kwado dat je regering abi aandacht ja piside en de wo konen tapo en wa bibi taki overheid als staat ik aandeelhouder binnen telesuur ook toe dat de man odeso innovatief bezig dat de man kan vinden nieuw versie voor solo dat inderdaad de scoping kiesie aan mogelijkheid ook toe via internet dat alle picking alle lagen dat die kan geniet aan onderwijs op een bepaalde fase. Ferdinand 2 uur nog steeds kind te gaan bagili. We lezen de berichten, dat bericht u is dat je een aantal berichten komt op boeken ook toe. Je mag ze droppen, weer reageert op ding. Ja, en natuurlijk tapa 8788547 voor de berichten ook toe. Kita gaan bagili, hallo. Asego bagili. Cool, ijaini, fai gwangayo. Okay. Rustok puspusen. Ja, dat mi lobby. Maar mine klagen bagili. Maar na krintaki na krilivi. Helemaal. Oké. De vice-president kon attack dat jongen, want de laatste jaar patu ebori, toch? Pa asane bori pe aka abi. Maar no de mino de eens aan een vice-president. Maar kan daar gesprek die zo dewa waar open er wat was pas refiti op 10 maanden je hebt de denkvermogen. Was man ja een denkvermogen dat we moest kraken bakagen. Nou zijn. Maar vice-president tak ja de laatste apatu ebori en vice-president abop na tweede grootste partij. Hoe staat de in a coalitie. Maar me wan die voor dat die kale de mano denka to dat die surface opo de mano open boom es de me arki jogina apenti pa me taki ba de traforcetor de mane con crematori puro na nga bepaalde sang. Maar if surface mi na mi denk wij zijn surface be boom
die a coalitie. En doet hij nog een tweede agenda nog bij dit. Daar a voorzitter voor surfen bode wan VAP hier toch. En de ondervoorzitter bode wan ABOP. En dan if a secretaris of a san bode wan NPS. Dan gaan we administratie of zo toe san die bode wan aan PL toch. Maar nou in de san no je tek to partij man voor jou en dat je pot in een sang voor zoeken san. Dus dat de man voor ABOP NPS dan PL. Nou, heb je verstaan voor zoeken van de baka kapitaal. Dus dat moet je tegen. En dan zijn dat ook nog voorwaarden, want dan zijn dat bepaalde groepen NPS en VAP altijd de man domineren, de man lukusa. Luka denk voor nike afu koroni. Alles aan de gwena nikeri, dat de man luku des maar voor de. Mek de man luku, mek de man sanere. A surfen sani, e fachawan trane. A tweede man moest de abopper. A tweede man moest de abopper aan op de agaiber zien en arabdin. One of de man moest moppen, want a tweede man de abopper. En a derde man moest de voor a derde partij en a vierde partij. Dat wil ik voor me exatani dat nou was er een maatschappij. Maar het zo aan een partij nog maar pot in man. Dat we gaan kruimen toch. Terwijl dat is naar die a kruimen. Terwijl pota a biku kuna wasi. Want na mi partij ma mino sorry pa kukude. Dat de molanga kruimen giu na baka abrasi. Meki fori. Look wat san nanga san dat jaren. Want a san dat de ma abi de denkwijze opbouwt aan. Want a 5 jaar snel akba. Dus me kan maar denken in de toekomst naar een bepaalde sanere. En dan de transactie van de bagage trapate naar VAP. Me kan ook iets aboperen. Me kan maar de maar op de eieren. Want me de trots dat je toch me kan spiegel misregie naar de man naar de zaak. Het tweede maar altijd moest de wel aboperen. Dat niet mooi te café en dat die mes dona me denk jongen. Mobel il faut chara tan qu'on a fait. A programma disi na a parlement voor a volk. A volk kan takida alasma e arki. Na pe you wan bel, na pe je bel en ja so mi kies voor bel voor lucht me en ja so me fit thuis. Helemaal. Dus na de chari de dek bij mogelijk unu maar te was aan op a tweede maar san die wan maatschappij amus de wan abopper. Amus wat sana san we shot 20 marketing maar zonder 20 no mas don drape to. Ja. Dus na alo taksani me kuda mas set sani maar me kuda mas set sani tapu a juiste fasi. Es alasani a fori no mandu. Na dem baka man nga de smase kanga de denki da efu aba denki da we sala sa ma dat sakon boy ik chare ko een vergadering van partij if asan dat boom da puser ko dat na fa volk ta tegen na desma stem unu pot drape uno dek dat san se si ero ko bu oprecht wis asan nego mo si dat ik ta idee oprecht maar no mek trap ma dominer wan chatting. Nee, I think if no better drop in, but must don't drop it. That's rather if give me par me deal. Wat uno, it is zeker voor alle de mensen op een universiteit voor zijn no by diploma. Me de 100% zeker dat ze de verdiend, ze de sweaty. Dus dat nou een apart voor misrefi. Okay. Abum, thank you. Yes. Yes. Goed. Oké, hoe ja stuk de. Sa bigi man jij kwa tapu. Jij kwa versie. Natuurlijk als surfen sani. Abigya surfen uiteindelijk. Akisi wan taning. Mensen wenning zo uit het hoofd. Wan enterprise en zo. Maar goed, abi wan taning. Sa de man wan go trek kapitaal kong. Ainise. Me begrijp a pistoli voor. Verschillende politieke partijen moeten erin vertegenwoordigd. Zeker die maken deel uit voor een coalitie. En dat hoe betaki vanaf verzorgen bij Kwado. Hoe dat hij sterk ja zo en hoe taki dat hij ook doet. En eigenlijk zeker gomiti de overige coalitiepartners, de vicepresident, hoe betek denk. En zeker vanuit Asef Bush kon de ik weet dat hoe vindt taki de Sania. Pasafuru aan verleden. Pe
Mieta kan zo natuurlijk niet verkeerd begrepen. Dat die buskonnen vooral nee de part voor de zani. Alleen je de ga onderhandelingen de hol een multinational aan de zande. Dat de mij bali om een deskundige die egos do aan tafel aan multinational. Maar nooit een pikje van buskonne jaini. Nooit een pikje voor de inheemse aan de maron jaini. Omdat een gevoel, een emotionele band ook toe. Want de man tegen de besluiten, de man in holy rekenen, die zeggen van Klaas gekregen, de midden aini dingen voor I am gold. Dus dat toen aan onderhandelen bij de man in holy rekenen aan de zande. Omdat als man die abia emotionele band aan een fee, not de apia mo beter na wan pisi de na ma ifu stada bali de taki kweti luku. Wisi wat teke ma wabi fu gota kan ading sma abus konde. Libida iwo koso. Easy. En te uwe ke multinational oko woko, desma jabi lifestyle di umo abile spekigi. Dan na pe kaba ime bige so ide mataki. Wij als land, we respecteren een leefwijze van desma in uw binnenland. De tribale volkeren en de inheemse. Vanaf die onderhandelingstafel die man make de man duidelijk. Dat de man abile spekigi. Die een model van desma die. Maar voor gaan terug naar Tolly voor surfen. En dat is uw vicepresident. Uw president. Inderdaad, de man no cite. Vicepresident zegt ja man, daarom ik hem dat ik mi lobby aan man voor me de. Man tak ik gewoon dat ik papa mi no be sabi sani voor surfen. En surfen no kona raad van minister. Awaf de vorige beller, awaf de bigi man be taki de man me vergader. De man vergader het alla woensdag de man vergader en die raad van ministers. Ja? Dus de man taki de man kengi pakisi. Maar alla zijn de vicepresident Ronnie Brunswijk en amita kem se vi mofu betaki. Dat is aan de nokoya en ano de tevreden aan van sifas aan waka. En nou go actie duidelijkheid naar a president. En dat die passa. En daarom de man zetten een nieuw proces in. Baka di de man sudong atafa. De man taki fajodu. Nya so meke een nieuw investeringsmaatschappij jakom. Inderdaad, je hebt agaiber zien aan, hoe heet hij? Ramdin. Voor buitenlandse zaken die eigenlijk de man kai de man in eindja opofu asania zo. Maar terwijl ook al RVC voor investeringsmaatschappij en directeuren die potjete, zelfs mi denk je eindja werd naar toe directeuren ook als ik het goed heb. Dus denk dat coalitiepartners even naar voordracht de maar die ruimte voor draagzaam voor. Maar ik sabi te bepaalde sani is het alleen je kete yo o zitten een pistoli aba watervoorziening aan EBS sani dan oude uitgerekend dat je no maar missie aan minister voor NH. Dan dat je want dat je go alleen naar abope doen sani bang. Nee. En ja pisia weet dat je aba kapitaal die moet komen uit buitenland komen. En te weet dat je aba money sani dan een minister voor financiën hoe je het keert of draait amau abiwan lead functie eigenlijk. En wanneer we praten over zaken van buitenland, dan een minister voor buitenlandse zaken abiwan lead eigenlijk. En wanneer we praten over investeren aan de zande, dat de zandes doen ook toe, zowel naar buitenlandse zaken als financiën. Dus dat is een reden waarom dit toemaya kan niet zo. Maar wat betreft dat je de politieke partijen kiezen positioneren binnen een investeringsmaatschappij, dat die op coalitie topniveau, de man bespreekt dat die en dat die een probleem mo. Natuurlijk een invulling kwijt wasabi zou ja invulling, want daar RVC posten de binnen een investeringsmaatschappij en volgens mij naar toe directeuren ik kom naar een investeringsmaatschappij. Zo doe part-time draag voor, geloof me, mina heb de informatie de. Maar sam sabi, nadat hij de man bereikt overeenstemming wel, a feit dat hij Ramdin aan een gaiber zien, ik kai, ik de toen de maini, na gewoon dat hij a beleid, ik kai de man tafatapo. En dat die inoman naki de man puta keke. Nou, die na Ramdim de, daar ga je bij de simu komen. Nee, daar heb je ook klop. Je begrijpt? Dus dat die nee, maar wat betreft anobe opoboom, anobe wakaboom en mi breedi Abob, vicepresident, amang zo direct dat je nee, ano sabi, ano de eens en als ani moet go op operatietafel bakken en go terug, agwa coalitie top en de man doe no, ik ga doen.
Dus dat wat dat betreft, tot dusver dan, ja, denk ik probleem de. Omdat, we are zo even taki, hoe content en een idee van investeringsmaatschappij. Maar als je van oppo, hoe ben je kritiek? Dat hoe ben duidelijker over, hoe ben je kritiek daarover? En hoe ben je sade sani, ik heb abigi maya taki. De verschillende coalitiepartners moeten doen een voordracht tiny. Voor dat je gezamenlijk hoe doen sani. Ja? En dat biedt jouw standpunt ook toe. Maar tot zover hoe informatie door, dat die de overige coalitiepartners hebben ruimte inderdaad voor. Draag maar voor. Maar je kan niet eromheen dat je financiën aan buitenlandse zaken hebben een belangrijke rol te vervullen. Aini, die 3 minuten voor 2:30. Dan gaan we bagen die nog steeds tapu FM. Ja, 99.7. We lullen aan Kongio. Tapu bakan na ja zo. Me gona want sinds tene me kotje mopo. Me gaan me dai abia movo Giu vrijdag de mabede apatamaka gebied. Pede potina eerste paal gida eenmaal 24 uur stroom. Gi a gebied. A regering kon juli 2020 hoe tekaba wabia verantwoord toe en me abia verantwoord toe van ministerie voor NH. Te weet ik over NH, dan weet ik over mijnbouw, maar weet ik ook toe over water en weet ik over fire. Ik heb a kapten taki afesi, gadu meke bolimang, a meke gonimang, na wanse wabia fire, maar use vi sabi taki u de bezig aan water in je gebiedje als ook toe. We zorgen taki ala den toe realiseren heel snel. Dat na verantwoord juabi aan je regering, Santoki Brunswijk, en we zorgen taki den achterstand zou abi aan je binnenland, de nood zou abi aan je binnenland, wie voor de regering, hoe be beloven, je be meke propaganda ja zo, hoe be beloven dat je be walk wat in zijn tap. En die daarna day, a moeilijk begin zo, hoe ze sabi a probleem van konde tiago om money, ano makkelijk yo, maar toch, pioman, we zorgen voor taki. We realiseren den project in je binnenland die den sama. Bakatide, mi denki, mi rust speaking zo, want AFP altijd, meneer Abia Mofo, onvanga watanga faya voor den sama. Onvanga wata voor den sama voor tap passie. Mi denki bakatide, mi rust, dus, take a big up. Nou, vice-president, sa abi a lobby voor Buskonde Ainyato. En hij zorgt dat hij pusu de minister Fieng, dat hij meke den luku ook toe, a achterstand van binnenland. Maar hoe kan wani onvoer wanneer ke regering, maar even a assemblee non nakiambagi taki je begroting keurvoet. Inau maar ook. Dus meneer B, take a big up ook toe. Belangrijk is dat hij sanang internationaal u comité rusevi dat want dat u meke afspraak ai ni gangon tapu taki chaigo om water chaigo om fire changa yali 2030 alas mai ni sanang wispe sana yeta imu abi bondingi water maar je moet abi 24 uur stroom toe. Ja toch? En aan gewoon fire. Ja, aan gewoon fire. Omdat je moet man op een bedrijf hier ook toe. En als een bedrijf abi stroom van nodig, je man kies stroom ook toe. Even na productiemachine of sang, je man abi aansluiting. Dus aan fire wang. Belangrijk is, una je wacht die changa 2030. No kaba, u begin. En alapio ma realiseer, we realiseren. Ati do de aso adan tapu, anga ufiaulo. Maar eerder udu perika, udu mongo tapu, udu ajuma. En a president-commissaris Kaiden Peesje te zou moeten. Tide ade abeurt voor den toekonde yaso. Maar we woko tanga, we zorgen taki alasana man. Anatobi pefusana yetang. Efu den kabel voor EBS aan halikong,
we poti zonnepaneel gi. Dit is aan de bezig nou. Dus, maar belangrijk, we holen langer, we zeggen je we gaan niet feliciteren, dan tapu, we gaan niet feliciteren, of Ilaulo, maar ook toe de regering, vice-president, we feliciteren je ook toe, omdat we sabi ontvangen je ook in het project ja zo. Ja, dat ben de kort minister David Abiyamovo. Ja, na eerste paal die de man poti. Na Patamaka gebied of Ilaulo dan tapu. Voor kiesie eenmaal 24 uur stroom. En natuurlijk, ook kon hij stoppen peken van minister Taki. Ook balai Anna Gwenala se. Terwijl de man bezig is in het oosten, de man ook toe. Boven Suriname gebied, de man ook toe. Na Tapanahoni gebied, de man ook toe bezig. Abrokopondo, de man ook toe naar Zevu Matawai. Dus, als we de ook kwijt doen, piki. Ja, en angadatju breedte, zowel water als fire, langzamerhand, wist dat die verlichting Japasje kon, die ding sama funamku, a binnenland. We gaan een VP nou, die ook toe bij Abiwang speech sang Abi Holi, den sama aan gebied voor. Sanegona Sandi Presi. Ai baya. Ala de DJ jij niet, sorry daarvoor. Ai boy son. Hey, yes, ade boy ya de poku di de kosi by pot bigi mi amine. En dai de so to poku di boy. So to band be ja band de. Sa band je sin ya poku de. Corona band no. En dan voor corona eligezo. Upi mi si voor dat. Me yo go actor no na VP. De vuur ko daw action corona bandje. Aan poti de poku ya so give me amo. Oké, goed. Vice-president Ronnie Brunswijk. Specie, we barwan respecti odi na parlementvoorzitter Massa Marines B. We nakiwan again. Minister Abiyamovo voor NH. Is evident let jou mindi yanono. We zien meneer Marcel Eindhoven Dikito voor EBS. Merci, meneer Brunswijk moet zeggen. Oh, meneer Leo Brunswijk, president-commissaris voor EBS. Amanje doet de gaan woken. We bali ook door afvertegenwoordiger voor ADC. Mevrouw Afrodo. Nee, kan je beter zo. Mevrouw Afrodo. Vai gaan aan jou. Tra. Ja toch? Mevrouw Afrodo hoor. Oké. Ben je spreken kapitein? Dat kan ze. Ajay jou lo. Dat is even daar. Hoe nak je wel dat je nog? Dia zijn toe bij tak aan nog eens je doen. Le spreken kapitein. Voor dan tapu. Anades, kapitein voor Filaulo. Alles maar voor Filaulo. Filaulo, Genanda. Dan tapu daar. Zo. Bijna aan de hoek takimo. Omdat. Afforse van parlement takaba. Aleko uitgeba. Minata san fay jumo. Meke wai opo meke aussi. Taki ayali go yali kong. De sanya so abe poidu. De taxa ma fi yasi boy na yangu wando. Na so no. Ma na you adeso, na you. Unless ma fu be yasi bon kaba. Go wan say fu abe fende. Wa be fende go wan. Ma tilena dei a tous ma fi dena si bon die abi lobby guitar bisma.
zeker. Hey, ik kan dank je vriend. Ik ga bij jou soft weer. Ik vind 150. Posto, maar die money, posto. Posto. Dus ja, zo sparen we, bij zijn jangen. Au dubbel. Dus ja, au dubbel. Meu taki mo. Te ade idu ko opa faya tapulu afaya o leta faya ba ye. Da fos meu taki. No me ka bi te taki afaya o ko. Ade idu ko poti afaya fu dai para taku no de afaya leti gwe ni dan tapu. Aleti gwe o fila o lo. Dan ade idu o yesa fu masa broswek. Ki dem na utaki. Ki dem na utaki. Ma wasa nyu musabi dati mbetaigu ya mi abia denki and mi abia fitaki buskonde sama usabi a sewego no usabi a sewego usabi a so tu pasu waka da deidi wo kombaka dia ya yo ko sube ne mi oyeta ko wasa madena wasa madena da usabi kaba usabi taki atutude and if you nabia tudus mana pesi wo buanga baka ma on to kala bigi kon gibus kole okto a akstand yu biabi wo probe falen in ma if you dina posisi ya poyi epi sama asani da meke usabi asma musabi dati chayu do baka fu party asani umusogo taki buskole abi fien nasoro efu asogo ta buskole abi fien na maye piu ju so gwale se taki buskole tampuya ne lukufa de project de mango de project go de project sa dibeka kolanga teka ba mawo taki langa mitai yuk bataki de cijfers mafui de na de cijfer pesi no ja mi piki wasande en na de de koleta faya ya da no kosmi otaki ti dem sefi mi breiti en I do a fondo sa lifa kapi de taki fire ogwena ofila ulo fire egwa mula konde fire egwa dantapu asani wa me de gube dola ti de mien wata pasa ya kaba gwe nya konde kaba na de sa we wani no ade sa we wani da meke upakse u sefi desma meke upakse u sefi usabi sa mitaki kaba me utaken dikana asa yo poitaki esdem taki nya assembly taki we amega op daga ho apo da spangi mitaye na dati ma swade tu aswade efunen abo bia nya rekering ne utakwe koalisi wesena koalisi akwasi mo understand na rekering to efun tak nya ogi ma okay ala sa nya bia lane tak parlement na parlement rekering na rekering ik foude ya te wani woko dat we tjouwen qua parlement dat keur kut you. Na die nou jape dat keur kut automatisch. Je lukwan boom fossi kritisch dat de je piu. Mam tak ik vaar de mbasha mam manen tak we awe takina pe. Me you ga tangi alles malikoya. Me ke installer o so farent taki dat de je fa opo. Da alles ma bio fa mi osu e ma 24 uur. Me ai bi taki abo pe tjesa nya kom. Mij bibi tak pe AP chain kom. Mij bibi tak MPS chain kom. Mij bibi tak pe elete. Awina ko alisi. En we so goed taki ai kon inderdaad. Maar dat is maar zo we bibi tak fa ko we bibi. Mekem gigantangi na des maf EBS. Mevrouw president commissaris ai ook tanga voor dit project. Nani maroena uang, wanta mai dik takyo ho. An so maroena uang de wani ugi project na tu. Tadi ubi jani keri. Mam ye takri des mai takwa sani tembe mambangi, tembe mausu na bangi. Ma disip na chau ndak na de na sande yo daye. Fam sai meke bangi dam na bangi nyosu. Tembe mausu na bangi bia. Asane mu dai. I mo sabitaki ayemeka bangi dai mo abi bangi ayo su chai pifu te sama ko fusu mashidu wanga yo.
Ik doe gaan tangi, Massa Eindhoven, van je Tjane Wakka. En ook toe EBS Marwijnen. Merci meneer Fabi Manning. Meneer aan twee. Neem best je zo'n pisciano. Wan pie de ma washano. Ja de. Oh, een aan daar van Bala. Ja meneer Raffenberg is even daar toe. Oké, we gaan tangi. Hallo. Mevrouw Sarah. Mevrouw Sarah Afrodo. Ja. Mevrouw Afrodo. Ook toe gaan tangi voor jou. En mi breedte dat dit idee. Als staat zijn ik dat op de eerste paal. En ik van meneer Brunswijk taki. Jo haal. Mula ko me denki. Me stanga ding. Mula ko le fosi mo kisi. Wo stay ya sama ko so kisi. Don't know there. Me gona sa mula ko de da. Meneer Leo de na se wo stay. Me so taki mula ko de fosi kisi. Mo ko kisi. We samja tempo ya so kan de na save you al lendi pe so kisi. Na save you op al lendi. Oké, goed. Dat bij de vicepresident Ronnie Brunswijk. Natuurlijk altijd op een eigen wijze van hij doen. En dat is ook super. Ja. En dat boem. Omdat soms in de down to earth. En wat dat betreft, wat de vicepresident, ja. Ja, toch? Ja, bitamang, jamang. Amana wan piki forma wo kwa idea no mata kan emoze. Ba stagi ave befu ya amade echt down to earth. En alle jeke natuurlijk is even halen aan pistolen ja parlement vrijdag. En natuurlijk je hebt de scheiding der machten. Dat natuurlijk de idee positie als de regering. En dat je gaat naar het parlement die dit op een CV en dat het parlement behandelt je al zodanig gast en niet. Je zou deponeren op een man die de zeggen. Maar ja, VB dat ging abasha mama, maar we weten toch dat die zeker in de politiek Suriname dat natraject, maar niet alleen hoor in Suriname, maar politieke partijen. De ma abi de agenda en uiteindelijk na politieke agenda is het regeringsagenda. En je zal je abi sanya in de mij stelt bij de assembleeleden actie de kritische vragen regeren ben piki ding regeren ben stel ze niet bij je van service aan de a politiek no ben helemaal content aan ja die deze kan je portefeuille politiek de daarvoor de politiek natuurlijk instructies gi fa de mauluko samde acceptabele politieke agenda en natuurlijk daarbinnen parlementariër moet maar manoeuvreren en CV voor actieverduidelijkende vragen, voor actiekritische vragen en dat de regering CV binnen amabia ruimte voor overtuig ook toe los af uit dat politieke agenda dit agi awansani die politieke partijen, coalitiepartners, maar overtuigen het parlement in het algemeen. Ja, maar ja, ik heb van VB taking, abasha mama, maar op taki dat in een onderbuik gevoel zijn elibi. Men lees de berichten heel snel, per uur van zijn ja de, per beetje uur, man. 2:45, beetje uur, want daar heb je per go. Oké, kan gaan jullie mensen 2:45. Een beetje gaan we mooi pesi, maar man, agwe. Of aan mij druk kwam, a poku die kon daar sani mensen sani. Maar ik zie het niet meer hoor. Hoe dadelijk de man zal ook zeggen doen. Ai. Dan ben ik wel berichten voor de berichten even snel. Want dan is je sang de ma eteke voor misbruik. En dat je meteen duidelijk na toli sang VP taki aba de sama voor volgens mij Helena Felix en zo dat die vicepresident gi aan dat die de sama mo holiday na contract. Toch? Dus maar deponeer inderdaad de probleem. Vraag aandacht. Ja, probleem.
voor de vicepresident voor Lukwing. En a vicepresident, ik probeer voor Lukwing al zodanig. Maar, dat tama het again voor misbruik, dat je vicepresident, nee, je hebt deze maar vicepresident, no one je hebt de bedenk jou, je hebt ding. Dat is niet waar en dat klopt niet. Wat overeenkomst aan wat overeenkomst. En natuurlijk als partijen, sowieso even deze maar voor Helena vinden, dat je a tegenpartij, die zegt die Josu nog een afspraken daar, deze maar kan verwijs altijd en bespreek dat die aan haar ondernemer. En voordat hij naar je komt voor elkaar, deze maar kan ik een advocaat in de hand. En je hebt die de naar vicepresident, aan een bemiddelende rol als vicepresident KP. Als vicepresident no man dragen ondernemer niks op voor dat je onder bijvoorbeeld dat je resman op paimon gides maar la Josu vrij of no resman e paimon. Als vicepresident amando asande as ataki vraag begrip sani dino se ka dia be beloof des maar dat action wij zijn kan na overeenkomst dat je luku be beloof des maar zo in doen. Isabi dat no boom. Ja uiteindelijk na two partijen jape. Wat kan de vicepresident man doen nou een bemiddelende rol? Dus de man die misbruikt een uitspraak van VP dat je deze man moet. Inderdaad, deze man zowel ook de ondernemer moet houden die na overeenkomst. Daarom even delen jij niet. De ondernemer nog hol je na overeenkomst. Een ondernemer moet kunnen dat niet na. Maar ook toe als je van betaling. Deze man moet kunnen ook toe. Want daarachter staan er consequenties. Isabi. Maar uiteindelijk naar rechter naar wankodo autoriteit eigenlijk die kan putaki inomupai ondernemer of zang of weet ik veel sakade issue. Maar vicepresident notaki asandanga no aan bedoeling taki anei ondersteun deze maar voor Helena. Ai via mee ook toef desma. Maar alleen no man dragen ondernemer op taki hier no baas die vanaf die desma ne paimo. Nee, dat werkt niet zo toch. Dus uiteindelijk, zowel Densama, zowel een ondernemer, moet horen naar overeenkomst. Dat na attackie van vicepresident. En natuurlijk, als ze maar die vier nee, aan partij naar horen naar overeenkomst. Uiteindelijk, voor vinden jullie die, dan een rechtsproces. Maar ik land die van konde altijd land die en zeker vicepresident jou probeer voor bemiddel voor lukken zo de mogelijkheden de twee partijen nader den zevi. Ja? Dus dat even wat verduidelijken. Maar ik heb ook de berichten. Even tapa buku. Suku hoor. Sana ati so lang ba. Kom niet bij. Bagli, what's your tongue? Doe ik piki yubaka. Ja, dat is een piki mag piki. Bagli, je hebt gelijk. Zo zijn ze. Ik kijk goed zo bellen. Helemaal op de mensen hun erf gaan ze de mensen lastigvallen. Dat hun muziek te luid is en muziekapparaten worden meegenomen. Vind dit normaal. Nou kijk, je mag daar je muziek maar. Ja, de laatste de buren toch. Dus aladdin staan de vervatten en jou weet ook toe. Ja, bij tijden die je mag daar muziek luid op. Am de gisevi. Maar ja, bij tijden sang kan dit toch hier kan doen. Ja, biggies bepaalde gelegenheden dat ja, vergunnen van Odu, tawa niet, maar even je stoort de buren mag acties koten voor spreek je aan en voor sakayu muziek. Maar zelfs kan de kan benaderen, maar van genoeg saptaki, de sande lopen af aan een vechtpartij. Meneer de Beller, Goarki, man van de straat, uno go feti ba. Kom zeggen, do broko FBA wikidisi. No, sama obokwen. Gevolg van lockdown in paniek. Wat is die vouw vervoer afvallen? Dan ben je aanbagen die groetjes. En boe bagen die kelach. Duidelijk in Suriname, wie het kruis heeft zegent zichzelf en wie's brood men één diensttaal men spreekt. Ik heb me altijd afgevraagd waarom president of VP een steen moet gaan leggen. Hetzelfde systeem gaat door. President, VP, minister is om beleid te maken. Bouda Adinwa show, Chan Bravo show gaat door. Nou, waarom mag een minister, een VP, een president geen eerste steenlegging doen? Ik vind dat gek. Waarom zou dat niet kunnen? En verschil is dan sowieso binnen de regering aan de vorige regering. De vorige regering van de mangwa patamakana dala hi persi be paars. Maar de regering was toch? En dat na verschil.
Dat is een duidelijk verschil. Ja, dus voor mij, waarom mag de president geen eerste steenlegging doen? Waarom mag de vicepresident dat niet doen? Waarom mag de minister dat niet doen? Even beleid met een die man zet dat niet uit. Ik bedoel. Allee, je gaat VP etaki. A VP na etaki taki ga gaan kofali kisande du gide sama na sandi desma be abi o me yali van no do ne meke de doen. Abe jape fu du ka to ga be du. No, dus daarom ik begrijp dat taki van vicepresident. A vicepresident na taki na gaan gunst ay du desma nee. Na sandi no be man do ne meke taki te isama jasi bondang isama mdu sanigi. Asani ja drobe mudu ana ti de sani di be mudu. Ne meke ay du guau so epo. Meke adu. If una show de kai de disi da meke de saka show give. Ala sandi e kon no na telephone di de no ma fosi di telephone abede da na wasama be sabi sambe pasa aini a regering ala ding be edu enono wan pikin sani ala sama e bali e kosinyo regering na FB. A stress de stress. Yo abi leti krintaki brada ala wi na abop ala stemgi, maar noang een stem voor verbetering. Maar ja. Are yung man voor abop feti, maar via p neem spang anga ba kabuba. Faisi ai bali voor IMF money, bank MK money. De na ai is update. Oh, apa ko update no? Oké. Ja, ik weet niet. Even zien. Oké, maar ik zie nu een video die meer moet ik later zien. Goedemiddag, Bagli. Is benzineprijs werkelijk verhoogd tijdens de lockdown? Nee, ik heb geen informatie daarover. Oké, die zijn aan tafel gevallen. Goedemiddag, meneer Gri. Niet alles wat de vaste bellers komen uitleggen. De nodig voor contactie aan radio volgens na Boomboesani de contactie. Misschien willen ze dat Abop een toverstok moet gebruiken voor los alle probleem op. Zo steek tras maar op. Man, ach. Nou ja, als je maar vanuit een oogpunt eigenlijk was niet. Maar natuurlijk, als je van dat je gaat voor de prijzen die we taki. Alles maar wan de prijzen sa kamise if you want dat je president of vice-president want dat die. Maar nou was maar een koli dat je gewoon aan de mo voor de kataking. Daar saka. Maar sani im dosan fasaka. Via dodesan di modo. Ana Osaka maar de san di modu se via ticketing. Ja, dat je kan van weet ik van akone na money. De importeurs a stati de mai go te kia dala we ye tere ma rovia o men dala de mai fenya so de money na igua bank. Dan te ma money na circulatie, a money me circuleer maar na circuleer to en dat is een probleem. Is hier dus soms wan tapu wangi ayo isti sanya le tika bigi man taking. Choukai we luku pio kai ma wai luku pio na ki ufutu. En denk dat ik inderdaad we kesana mam luku meer pio na ki ufutu. Holi dat die was pio na ki ufutu. En dan make je oppo. Da upo aston ja pasi mai fu fika aston. Ik heb al mensen maar protesteer voor potja aston baka. Da kocha ganton fu okotikai. Magri alasani ego boom. Magri me giu 1000% gelijk. Na had jij had die ding. Den hij vind aan me kan botu mo. Me kere holi den zeven rustig na den. Na de wawana sama. Jarusu na nga takru fasi. Anga wisi. Kom het of wani kapasi. Oké. Goedemiddag, Bagli. Bij elke kleine regenval loopt de Habibweg onder water. En dit komt doordat het rioleringssysteem geen aansluiting heeft op de nu weer gevonden weg. Nee, kwestie am luku. Ik denk dat worden doorgestuurd naar OE voor check. Want am de mogelijk om. Ik bedoel, if we passie make een project.
isabi dan de mama sluiten aan zodat wat weer. Maar een aantal voiceberichten die ook doen. Die moest aan. Goedemiddag, de markt wordt gedeeltelijk schoongemaakt en de tweede ingang niet. Wij van de tweede ingang worden als niets gezien en daar stinkt verschrikkelijk. Wanneer een aan mij klagen over afasiva awoyo de en dat denai kong denai king awoyo helemaal. Oké, denk ik wanneer je een bezoek naar een marktmeester, oké, maar no woyo tabu. Dus moeten we op een ander moment doen. Fusie inderdaad dat verschil jas mij taki. Wanneer ik king en wanneer niet. Dat zou niet het geval moeten zijn. Oké. Echt. De berichten voor je. Of bagli asasan is een belangrijkste artiest. Dat je nou doet voor live streaming via tv voor loco, maar asani is het via telesuur dat je iemand pai via telesuur dat je kan loeken live. Dat nou een bon idee. Ik denk dat de berichten, ja, want de oorlogberichten ook toen je stromen kwijt niet. Ik big up aan artiest, ja, bala amang. Ik denk je vaal ook mooi, maar ik denk je netjes. Big up. Bagi ni mi belesha ini kranti attendi de bekia boy AM Gold taki AM Gold be pu 846 ons per dag en ala di sande woko na mon de la si if de ben if mi aben boom da AM Gold e pu mo ke 20 kilo go tu toch ete de sama me begi AM Gold. Okay. Mijn actie voor AKB, nee, AKB is nog niet duidelijk wanneer het wordt uitbetaald. Dit dat je de koning, minister Financiën moet je goedkeuren. Oké, is 3 uur. Sluit af. Surinamers doen altijd het laatste moment inkopen. Het verkeer was verschrikkelijk druk vrijdag. Last minute. Ja, heb je druk vrijdag. Verschrikkelijk ook toen. Ja. Heb je druk. Maar ja, goed. We gaan er doorheen. En Tijo Jamonde. Solugutaki. Ibai sa imambai. Natuurlijk hoe ze te gaan halen. Ze mambai. Om eens aan je voorraad afvesi. Nou. In ieder geval met mij tak op dagbasis. Deze mij vinden de money. Maar jullie man. Dan doe dat niet op een manier. Ja? Men ko tanga usevi. Aten tanga. Taisen take vi ma ye pi wanta wa ye pien. Ja?
meke o teati aragere meke moiti o mensa música mes take te wan lazy alvorens o ja verbetering sai do tide atama o ja wini vien yeda meke o teati ai tanga tu ma meke o teati fu sa ja wini meke wa fanyai mo wa fu de manta kentu isi ala you a stabiliteit kon asanyego dan we meke een bepaalde keus die etja you go terug na begin maar meke o teati holidisi meke o chaleisi a teolidisi foutjai givi ja dus holi se tjai se filet ja covid dt handen wassen holi afstand en zorg dat je weer mondneusbedekking en zorg ervoor dat hij ook toe op tijd also. Lobby you so yo tama ujanga wanyu aflevering fuki takanga bagili. Di sama yo blad en a lobby you ma big you se fina lobby di gadu givi. Make lobby broeder, sister, i collega, alasma. O lobby you se fi tetama anga wanyu aflevering kintakanga bagili. Wan you de aso bakatama. En natuurlijk tama elvio a nieuwe aflevering ja zo de TV. Dag. Kintaki angabagi. Kintaki de kataki direct jere. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense.